Wat gaan we doen? Zullen we onder de brug staan? We zijn even aan het schuilen, want het planst. We hebben een vet goed idee. Maar dit was... Goed zo. Hallo. Hey Taije. Wij gaan daar uit squallen, Ellie, met de ponies. Wie hebben mooi? Goed zo. Hey. Wij gaan daar op, Ellie. Ik heb maar Tom en Rensplaats zien. Afvallig Tom. Wie gaat dit maken, hey? Je vrienden. Wauw. Mag maar aaien hoor. Ja. Nou, hallo. Hoi. Je rug.
Adieu. Daar zit